In this video, I will be speaking Dutch most of the time, so switch on the subtitles and read along through this video, please. Hello, it's Sisvolk. Time to enjoy card making with me. Vandaag ga ik eindelijk eens spelen met mijn jellyplate en brayer. Ik heb het al een poos liggen en zoals veel mensen zeggen die het ook hebben, je begint niet snel met het maken van printjes, want ja, wat doe je er dan vervolgens mee? Ik heb een heleboel dingen uitgeprobeerd inmiddels en heb gemerkt dat ik het leukste vind om te werken met Distress Oxide inkt. Dat is ook de inkt waar ik de meeste kleurtjes van in huis heb en die jij waarschijnlijk ook wel hebt. Er is, zoals jullie waarschijnlijk al gezien hebben, een nieuwe Carla Creaties collectie uitgekomen met kous, koeien. En daarvan ga ik de bijpassende tekststencils gebruiken in combinatie met de jellyplate en de super toffe kippen in deze stempelset. In de volgende video zie je hoe ik de jellyplate afdrukken gebruik om de kaarten af te maken. De tekststencils zitten bij aankoop aan elkaar vast. De bedoeling is dat je ze eerst losknipt voor je ze gaat gebruiken. Ze zitten alleen maar aan elkaar vast zodat je ze in de winkel kan zien wat je koopt. Anders zouden ze naar beneden vallen in het zakje. Ik ga gewoon eerst wat experimenteren en kijken wat de verschillende resultaten zijn. Dus ik laat me gewoon verrassen en kijk vervolgens wat voor leuks er allemaal mee te maken is. En dat gaat weer veel zijn, want het is weer een lange video geworden met heel veel tips voor jou, zodat jij ook weer leuke kaarten kan maken. Met het stencil sterkte wil ik een aantal printjes maken. Ik ga van de jellyplate een bovenste en onderste deel gebruiken. Bovenaan leg ik het stencil leesbaar neer. Ja, ik weet het, er komt straks in spiegelbeeld, maar let op, het komt helemaal goed. Ik heb gekozen voor de kleur Seedless Preserves, een heel mooie kleur die ik straks leuk kan combineren met de kippen. De inkt breng ik gelijkmatig aan op mijn roller. En vervolgens breng ik de inkt gelijkmatig aan op de jellyplate en het stencil. Nu haal ik het stencil voorzichtig los van de jellyplate. Raak het stencil alleen aan de zijkanten, want we gaan hem nog een keer gebruiken. We leggen het stencil ondersteboven op het ongebruikte deel van de jellyplate terug. En nu gebruiken we een kladpapiertje om het stencil goed aan te drukken op de jellyplate. De inkt van het stencil wordt nu overgebracht op de jellyplate en de jellyplate rondom wordt nog eens goed schoongedrukt. En nu halen we weer voorzichtig het stencil van de jellyplate af. Ga nooit met iets scherps zitten prikken om het stencil los te krijgen, maar buig gewoon de jellyplate, dan komt hij vanzelf los. Ik gebruik Craft Emotions Watercolor Card voor dit voorbeeldje, 200 gram aquarelpapier. De A4 vellen heb ik in een aantal smalle stroken geknipt. Eén strookje leg ik op het onderste deel van de jellyplate. Ik druk het goed aan. En dan krijg je een hele mooie afdruk. Ik laat zo meteen zien hoe je hem kan oppimpen. De andere werkt hetzelfde, maar let op, deze wordt het spiegelbeeld. Weer een strookje papier erop en goed aandrukken en overal met je vingers langslopen. Deze is straks niet leesbaar. Deze is ondersteboven en dat is ook de bedoeling. Ik leg hem dan ook zo ondersteboven neer als spiegelbeeld. En zo krijg je een leuk effect. Daar gaan we iets leuks mee doen. Met een fineliner van Derwent gaan we lijntjes trekken. Ik zet alleen lijntjes aan de linkerkant en aan de onderkant. Het vergt wat denkwerk, maar als je steeds tegen jezelf zegt linkerkant en onderkant, dan moet het goed komen. Gebruik niet het stencil om deze lijnen te trekken, maar teken ze uit de losse pols. Wanneer je het stencil zou gebruiken, dan trek je de lijnen niet exact op de tekst, maar komen ze er een stukje buiten te staan. Misschien is dat ook wel een leuk effect, maar niet het effect wat ik zoek. In een vorige video met de tekststencils heb ik een tip gegeven hoe je ook schaduwlijnen aan kan brengen met het gebruik van stencil en potlood. Ik zal een link onder de video delen, zodat je die video later nog terug kan kijken. Het tekenen van schaduwlijnen doe ik ook bij het spiegelbeeld en de lijnen zet ik op dezelfde plekken als de lijnen van de andere afdruk. Omdat dit in spiegelbeeld is, komen de lijnen nu voor je gevoel op een andere plaats.
Je ziet mij de afdrukken ook omdraaien om te zien of het allemaal klopt. De schaduwtekst krijgt nu lijnen aan de rechterkant en bovenkant. Nu knip ik het stencil uit met een wit randje rondom. Het is fijn dat het papier wat steviger is. Zo kunnen we het ook nog gebruiken om in 3D op te plakken met foamblokjes. De restjes die overblijven gooi ik nooit weg. Die gebruik ik om straks wat leuke figuurtjes op te stempelen. Voor ik het spiegelbeeld ga knippen, ga ik nog wat schaduwinkt aanbrengen op de witte letters. In dezelfde kleur inkt. Ik heb een waterbrush waar al wat water in zit. Ik spoel de kwast schoon en neem een lichte hoeveelheid inkt op. In de witte letters breng ik nu een lichte schaduw aan. Aan één zijde van de letter komt een dikke streep en die wordt uitgewaaierd naar lichter. Je ziet, ik breng een vrij scherpe lijn aan de zijkanten van elke letter. Er zit steeds een stukje witruimte tussen de rand en de streep. En de streep zit ook niet exact in het midden. De lijnen zijn niet perfect, maar dat geeft niet. Dat geeft een beetje speels effect. In elke letter zet ik dus een streep met roze inkt. Net niet helemaal aan de rand. Als de lijn te dik is, dan vervaag ik hem met een schone kwast. Hiervoor spoel ik ook regelmatig mijn kwast schoon, zodat ik niet te veel roze inkt op de witte letterkleur. De rest van de tekst laat ik wit. Ik zie dat ik nog één streepje ben vergeten te zetten bij de K. Dat kan nog net. Ook deze gespiegelde tekst knippen we uit. Weer met een randje eromheen. En uiteraard evenveel ruimte overlaten als bij de eerste tekstvorm. En zo komen ze dan tegenover elkaar te liggen. Laten we het nog eens proberen, maar dan net iets anders. Ik breng vrij veel inkt aan op het stencil en de jellyplate. En weer verwijder ik het stencil, maar nu spray ik er wat water overheen. Ik verwacht eigenlijk dat de inkt wat gaat uitlopen, maar ik ben toch benieuwd of er iets mee te doen is. Weer gebruik ik het watercolor kaartpapier van Craft Emotions. De inkt is te veel uitgelopen en we zien meteen dat er met te veel water de afdruk niet mooi is. Hier kunnen we niks mee. Nu vind ik dat zonde van het papier, dus doop ik alle inkt op het strookje papier, zodat ik een mooi gekleurd strookje papier overhoud. Mislukt, maar toch bruikbaar. Zo zie je dat je gewoon van alles kan uitproberen en er toch wel iets leuks van kan maken. De inkt die nog op mijn stencil zit, ga ik nu gebruiken. Let op. Ik heb hier de B-plaat van mijn stansmachine met daarop een rubber matje. Daarop leg ik het gekleurde papier van daarnet met daarop weer het beinkte stencil. Daar leggen we nog een stuk dubbel gevouwen restpapiertje bovenop voor de extra druk en dan nog een B-plaat en deze draaien we door de stansmachine. En dan krijgen we dit verrassende effect. Kijk eens hoe mooi het stencil in het papier gedrukt is. Er zat inkt op het stencil en terwijl het papier nog vochtig was, is alle inkt er met behulp van de stansmachine en het rubbermatje ingetrokken. Het rubbermatje heeft ook gezorgd voor een embossing effect. Heel mooi. Hier heb ik een witte Posca marker PC1M en daarmee zet ik wat snelle highlights in de letters. Dit keer overal aan de linkerkant van de letter. Weer net niet op de rand, maar een klein stukje van de rand van de letter af. Zie je dat de tekst zo niet alleen beter leesbaar is, maar ook wat meer spreekt? Je kan oefenen in het zetten van rechte lijnen op een klappapiertje. Werk vanuit je elleboog en houd je pols strak. Dan lukt het makkelijker om recht te blijven. Ik ga ook een aantal afdrukken maken met Pro Silk kaartpapier. Het is 300 grams, dus lekker stevig en goed geschikt voor water en inkt. Erg geschikt om te gebruiken in combinatie met de jellyplate. Het papier is heel stevig en dat vind ik nu fijn om te gebruiken, zodat ik een mooie tekst kan maken die ik later weer kan uitknippen en verhoogd opplakken. Het is heel glad papier. Het stencil sterkte heb ik schoongemaakt onder de kraan en plak ik nu ondersteboven op de jellyplate. Ik plak hem goed vast. Ik rol wat inkt op mijn brayer, elke keer oplichten en opnieuw aanzetten,
zodat niet elke keer dezelfde plek van de roller in contact komt met het inktkussen. En dat geldt ook voor het aanbrengen van de inkt van de roller op het jellyplate. Til elke keer de roller op tussendoor, zodat je steeds een nieuw contact hebt tussen roller en jellyplate. Duw ook niet te hard. Het mooiste is als je een gelijkmatige inktverdeling hebt. Het is leuk om te experimenteren met de verschillende manieren om het stencil te gebruiken. Het papier heb ik weer opgeknipt in smalle strookjes, want ik wil alleen de tekst van het stencil afdrukken en gebruiken. Ik ga nu met een heel klein waterspuitje een laagje water vernevelen over de inkt. Deze sprayt iets minder water dan de spuit die ik eerder gebruikte. En dit keer laat ik het stencil liggen tijdens het waterspuiten. Terwijl het stencil dus nog op de jellyplate ligt, breng ik het papier aan en druk het goed aan met mijn vingers. Het maakt niet uit dat de achterkant vies wordt. En dit is het eerste resultaat. Nou, je ziet dat wanneer je het stencil laat zitten, je dus wel met water kan sprayen. Een heel grappig effect. Laat ik het nog een keer doen met de inkt die nog op de roller zit en de inkt op de jellyplate. En dit keer zonder hem nat te spuiten. Ik leg het papier er weer op en druk het stevig aan met mijn vingers. Hier zie je wel duidelijk verschil. Deze is ook erg mooi. Het is wat egaler en lichter van kleur geworden. Het maakt dus erg uit hoeveel inkt je aanbrengt en of je er water overheen spreekt. Nog een keer met nieuwe inkt. Hier breng ik dus verse inkt aan op de roller en die rol ik over het stencil en de jellyplate heen. Maar nu verwijder ik het stencil voordat ik de afdruk maak. Weer gaat er een strookje Pro-Silk karton overheen. En dan ziet de afdruk er heel mooi egaal uit. Je hebt nu niet het extra lijntje en de extra vlekken in de tekst. Dit resultaat kun je ook min of meer bereiken met inkt blenden met een sponsje of een brush. Maar daarvoor moet je om een mooie resultaat te verkrijgen het stencil vastlijmen met stencilspray. En dat hoeft dan weer niet met een jellyplate. Ik ben nu het stencil aan het beïnkten aan de goede kant. De kant waar je de tekst kan lezen, zogezegd. En ik doe dit nu niet op de jellyplate, want die wil ik schoon houden. Ik breng er een dikke laag oxide-inkt op aan. En vervolgens spray ik er een heel klein beetje water overheen. Met dit kleine beetje water hoop ik wat meer inkt te kunnen overbrengen op het papier. Nu leg ik de tekst ondersteboven op de jellyplate. En dan druk ik het goed aan met een restje papier. Nu wordt als het ware de inkt van het stencil overgebracht op de jellyplate. De jellyplate rondom het stencil is dus schoon. Nu halen we het stencil van de jellyplate af. En nu leg ik er een strookje kaartkarton op. Dit is nog steeds het Pro-Silk kaartpapier en zie hoe tof het resultaat is. Ik houd zelf het liefste van mooie scherpe lijnen en niet te veel van distress en geknoei. Laat ik het nog een keer doen, maar dan zonder water te sprayen. Ik druk het weer aan met een restpapiertje. Ik druk de inkt van het stencil op de jellyplate. Weer een strook Pro-Silk kaartpapier. Goed aandrukken. En kijk eens hoe mooi scherp de afdruk is. Om leuke kaarten met deze teksten te kunnen maken, maak ik nog wat extra achtergrondjes. En het is zo ontzettend leuk en makkelijk om te doen. Deze achtergrondjes maak ik ook met distressoxide. Hier maak ik een snelle, egale achtergrond met een combinatie van Salvage Patina en Velenus Potion. Niet zo handig dat ik het inktkussen vuil maak door de lichte inkt over de paarse af te drukken, maar dat geeft niet dat er een andere kleur op het inktkussen terecht is gekomen. Bij een oxide inktkussen is het er wel gemakkelijk van af te vegen. Ik meng met de roller de kleuren door elkaar, zodat het een egale kleur wordt. Dit eerste achtergrondje wordt dus gewoon een snelle, effe afdruk. Je ziet de Salvage Patina niet echt in de uiteindelijke afdruk, maar de paarse kleur wordt er wel wat lichter van. Voor de tweede afdruk gebruik ik de paarse inkt die nog op de roller zit en meng daar nog wat Salvage Patina doorheen. En je ziet nu nog steeds wat paarse inkt op mijn inktkussen zitten.
Ik laat je zo zien hoe ik het verwijder. Voor dit tweede achtergrondje leg ik bovenop de laag inkt het Arctic Winterstencil van Carla Creaties. Het papier wat ik gebruik is trouwens gewoon dun, glad 120 grams DCP printerpapier. Glad papier wat niet te zwaar is voor een achtergrondje. Maar het kan met elk soort papier natuurlijk. Ik druk met mijn vingers heel goed overal op het papier en probeer alle vakjes te raken voor een goede dekking. Oh, dit is een heel mooie afdruk. Nu verwijder ik het stencil en maak een nieuwe afdruk met de inkt die nog op de jellyplate zit. Dit is ook een leuke. Er zit nauwelijks inkt meer tussen de vakken, maar op de plaatsen van het stencil zie je de lijnen van het stencil heel mooi. Zo hebben we een positieve en een negatieve afdruk gemaakt. Mooi! Nu even mijn Distress Oxide inktpad schoonvegen. Eerst druk ik de inkt af op de jellyplate, zover als dat gaat. En de rest van de inkt die er nog op zit, veeg ik schoon met een stukje keukenpapier. En de inkt die dan weer op het keukenpapiertje zit, gebruik ik weer om af te vegen aan de jellyplate. Bij deze afdruk wilde ik geen roller gebruiken, maar wel wat water sprayen. Het is zo heerlijk om van alles uit te proberen en jezelf te laten verrassen door het resultaat. Hier leg ik een van de twee afdrukken die ik eerder maakte met het Arctic Winterstencil bovenop deze blauwe inkt. Ik heb heel veel afdrukken gemaakt en niet alle afdrukken uiteindelijk gebruikt om een kaart mee te maken. En deze heb ik niet gebruikt omdat ik de kleurcombinatie toch niet helemaal mooi vond uitpakken. Toch wilde ik nog een poging doen om de achtergrond iets paarser te krijgen. Er zit nog genoeg paarse inkt op de roller en dat gebruik ik om uit te rollen op de jellyplate. Bij het uitrollen let ik erop dat ik geen strepen achterlaat. Met een heel klein beetje water erover wordt de inkt wat dunner en makkelijker opgenomen door het papier. En nogmaals druk ik hetzelfde velletje papier af op de jellyplate. En zo bereik ik door vaker hetzelfde papiertje af te drukken toch een resultaat wat ik zou kunnen gebruiken. Met de paarse inkt en het Arctic Winterstencil maak ik nog wel een aantal andere afdrukken. Elke keer zijn ze weer anders. Ik leg eerst het stencil op de jellyplate. Er zit nog wat inkt op het stencil, maar ik breng er nog wat extra paarse inkt bovenop aan. Nu laat ik het stencil liggen en maak de eerste afdruk. Weer goed wrijven met de vingers en alle vakjes nalopen. Kijk, nu zie je alle lijntjes van het stencil extra in de afdruk. Mooi! Nu verwijder ik het stencil en maak een tweede afdruk. Deze is dus zonder extra inkt toe te voegen. Wauw, mooi! Het is een wat lichtere afdruk. Ook heel goed te gebruiken. Nu gaan we het stencil waar nog inkt op zit nog eens gebruiken. Samen met het effen papier halen we het door de stansmachine. Dus weer met het rubbermatje. En kijk eens, dit vind ik de mooiste van allemaal. Heel netjes en een gelijkmatige print met toch structuur erin. Heel mooi. Nu heb ik weer verschillende printjes die ik kan gebruiken om kaartjes te maken. Nog eentje dan, om het af te leren. Het is ook het leukste om op een dag allerlei achtergrondjes te maken en op een andere dag er mooie kaartjes mee te maken. Hier gebruik ik weer een klein beetje Salvage Patina in combinatie met de Velenus Potion. Ik laat de kleuren gelijkmatig in elkaar overlopen. Dit is een heel mooie kleurblend. Eerst maak ik een effen afdruk. Kijk eens hoe mooi egaal en een mooi kleurverloop. Nu spray ik het stencil een klein gat in de hoop dat het inkt wat makkelijker door het papier wordt opgenomen. En zo ziet het eruit wanneer je hem samen met de vorige afdruk en het rubbermatje door de stansmachine haalt. Het is het dunne DCP-papier wat ik heb gebruikt, dus het was te verwachten dat het water niet veel effect zou hebben. Maar de afdruk is wel heel leuk. Maar ik heb nog steeds wat inkt op mijn roller zitten. En als ik deze inkt over het papier rol, dan komt er een laagje inkt op de verhoogde delen van het papier te liggen. Het geeft een heel mooie contrastlijn.
Het papier heeft structuur gekregen door het dry-embossen en krijgt nu nog meer diepte door de extra laag inkt. Mooi! In de volgende video ga ik deze achtergrondjes gebruiken voor het maken van super toffe kaarten met de stempels van Carla Creaties. Abonneer je op mijn YouTube kanaal Sis Volk en druk op het belletje, zodat je een melding krijgt wanneer er weer een nieuwe video van mij online is. Voor meer kaartinspiratie en tips en tricks kun je mij ook volgen op Facebook, Pinterest en Instagram. Laat je mij nog weten in de beschrijving wat je van deze video vond. Ik zie je graag volgende keer. Bye bye!